Oké, hallo mensen. Tof dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video. Vandaag ga ik jullie uitleggen hoe jij hele lekkere chocomelk kan maken volgens mijn recept. Of je doet natuurlijk gewoon een pet op de knoop. Ja. Kijk, wat heb je nodig voor lekkere chocomelk? Wat je nodig hebt is natuurlijk een beter. En wij doen geel. Vaak is chocomel ook geel. Ja, denk ik. Of zo. De lekkere chocomel. Als laatste pakje. Heerlijke slagroom. Please step my Oké, okay, voordat je gaat schudden, ga je natuurlijk omdat je mooi wilt schudden. Doe je de top natuurlijk wel goed dicht voordat het fout gaat. Maar omdat je natuurlijk mooi wil zingen, ga je natuurlijk even geluideffectjes erbij doen. Dus ze vinden mijn muziek niet leuk. Dus ze zeggen muziek stop nou gauw. En dan heb ik heel veel chocomelk van jou. Chocomel, schud je nou erin doen. Wat wel belangrijk is, is niet te veel. Dus ik heb niet te veel. Dan doe je de chocomel gelijk weer terug. Want anders gaat het niet zo goed. Oké? Okay? Ja. Wel belangrijk. En dan pak je een poellepel. En om even alvast wakker te worden, je gaat jezelf slaan. En dan leg je de poellepel. Leg je weer terug, ja? Wat je dan doet, is stap 2. En stap 2, dan maak je even de koelkasten open. Zet je maar aan. Een halve minuut, jongens. Zet je maar aan en dan ga je wachten totdat hij helemaal klaar is. En als hij helemaal klaar is, is hij helemaal klaar. Lekker. Bara. Nou ja, dan maak je hier natuurlijk zelf klaar. Moet ik nog wel wat doen? Namelijk voor de lekker. Ja. En even wachten. Slagroom bovenop. Maar wij van de familie Ruigrok doen dat niet. Want wat wij namelijk doen is, we pakken de suiker. En wij pakken maar een half schepje suiker. Doen we erbij. Zet je natuurlijk de suiker zetten. Wat je dan doet is, je pakt een verrukkelijke lepel. Die ga je opeten. En dan ga je roeren. Heb je dat gedaan? Dan haal je de lepel er weer uit. De lepel die doe je in de bak. En dan ga je nog een keer naar de bol. Naar de magnetron en je druk. En weer een halve minuut. Maar dat is natuurlijk heel leuk. Dus wat ga je in die halve minuut doen? Mensen kijken. Nou, nu woon ik in een afgelegen hangland eigenlijk. Dus er komt geen mens. Wat ga je dan doen? Bed omdraaien. En zo de hele tijd door. Tot met een fantastische look hebt. Voor jouw heerlijke smaaksensatie. Nee, het zit niet lekker. Oh, kijk! De circade tijd vliegt zo voorbij. En, oh wacht, ik moet even een dan. Die doe je. Nou, dan is die dus super deluxe. Lekker. Maar, dan zie ik dat ik hier een plakje zit. Dat boeit niet, wij gaan nu even door. Wij zetten namelijk het statief. Zetten wij even oud, dat was mijn vinger die ertussen zat. Zetten wij zo neer. Je ziet hem niet, nu zie je hem wel. Het heerlijke kopje. Dan ga je ervoor zitten. En nu sta ik voor beker in plaats van voetbal. Wat je dan doet, is je kraakt de slagroom. Dat is gelukt. En wat je dan doet, is... Wat boeit je? Daar moet ook nog wat suiker bij. Krenkel! Ja, dat is natuurlijk niet goed. Dat je wil wel gezond blijven. Dit is nou, hier zitten al 3000 calorieën in, jongen. En hier zitten er 2 miljoen, jongen. Jij rijdt een auto weg. Nu ga je auto's kijken. Nu is de auto weg en nu ga je slagroom kijken.
Oké, laten we dat. Wat je dan doet, dus je doet lekker veel slag. Zo, nou, ik vind dat wel genoeg hoor. Oké, nou, je hebt hier dus de slagroom en die slagroom, die zit er nu allemaal in. En anders wordt het hard en dan doe je gewoon dit. Dat is een slagroom, is heel mooi. Nou, dan neem je je statief natuurlijk mee en dan ga je vloggen wat elke man nu kan doen. En je zet hem hier neer en dan ga je de dopper op doen. Oké, nou, dan sta je helemaal klaar voor net in de slagroom. Slaan voor je broer, slaan. Staan voor je broertje. Oh nee, toch niet. Waarom weet ik dat? Doe je allemaal leraar of zo? Wanneer is er zo'n blaadje pakken of zo? Koepje, spuug niet. Nee.